Hoe lang heeft het in de oven gezet? Het heeft 35 tot 40 minuten heeft het erin gestaan. Vlees wordt vroeger ook altijd gebakken na het brood. Hè. Brood hebben een hogere temperatuur nodig. En de vlees komt daarna. Oké. En besef je dat je het cultuurhistorisch in stand houdt? Oh ja. Ja? Ja. Ja. Ik ben de kleinzoon van een bakker. En dan wordt dus de deeg wordt aangeleverd, het fruit wordt aangeleverd in wegglazer. En dat was een puzzel van heb ik jou daar bij de bakker op de koer. Dat ook allemaal weer terugging naar de goede eigenaar. Altijd ruizing. Ja. Want ik heb te weinig fruit op mijn vlaai. En het was altijd amusant. Het was een bewaarmiddel ook. Hè. En vlaai is later pas een feestelijk gerecht geworden. Maar eigenlijk waren in de tijd van het fruit gewoon middageten. Ja, dus er wordt om 4 uur wordt een tas koffie en een stuk vlaai gegeten. Okay. En om 7 uur half 8 pas het avondeten. En wat nu gaat afkeulen, dan gaat er uit de veuren en dan gaat er op de schotel en dan zal er dadelijk een tas koffie met een stukje verse kersjenvlaai. Nou, de kersenvlaai staat af te koelen. Dit is al afgekoeld. Stukjes appel. Jo, welke appel is dit? Dit is van de Elstar, maar we hebben natuurlijk veel meer soorten en dan gaat het om de soorten die in Zuid-Limburg algemeen aangeplant werden. Daarnaast, of daarbinnen eigenlijk de lokale soorten, want dat zijn heel interessante. En noem eens een paar die iedereen zegt van, oh, die ken ik. Nou, laten we beginnen met de sterappel. Roeiernette, zeggen ze hier. De goudrenet, de boskoop, courpendu, de schone van Moorveld, Moorveld boven Geulen, Rijmerstokker Kroon, om een paar te noemen. Hoeveel zijn er? In Limburg, even zonder de moderne rassen, een 50-tal zijn er zeker. Nou ja, hier zien we dus, Jo, dat het altijd al belangrijk is geweest, hè? Ja. Economisch ook. De fruitteelt, zeker in deze streken, zeg maar IJzermargraten, maar zeker Gronsveld had een heel belangrijke rol. Gronsveld alleen al, daar waren 3 veilingen. En hier zitten we bij de klok van één van die veilingen. We kunnen dus denkbeeldig een kistje Groensalder klumpjes. Prima. 20 kilo. Ja. Het gaat bij afslag, hè. Maar wanneer moet ik duwen dan? Op het moment, als de prijs dermate is dat je zegt, daar wil ik hem voor hebben, dan moet je drukken. Oké. Het begint bij Veel te duur natuurlijk, hè? nummer 7, koper 7, of commissionair 7, hoe je wilt, heeft gekocht voor, ik denk een stevige prijs, Ja. €6,30 zullen we ervan maken. Nou ja, we laten de klok even voor wat die is, hè? Want ik begrijp dat het echte zaken doen, dat gebeurde buiten de veiling. Ja, de klok was natuurlijk de prijsbepaler, maar rond iedere veiling daar lag wel een 1 of 2 cafés. En daar werden de echte zaken gedaan en dat werd dan met een stevig glas bier werd dat afgeklonken.